bent er al. Nou, goeiemiddag. Oh, ik zoek naar Boppeta, maar ik moet daarin zien. Wat ik hier doe is mijn collega Lottie. Ik heb hem lekker op struinen met mensen te ontmoeten en met een beetje Fries te praten. Oh ja, Radio NL en Waterstad FM. En als je me adverteren willen, het kost het haast niet. Toch, zo zeg je dat toch? Ja. Het kost het haast vergees. Een safvolle mensen dat ze berieken kist. Otje, doei. Ik heb nog, jeetje, heb ik nog 25 seconden. Ja, was ik nog lussen is super schön. Heb ik ook bij me. En ik heb, nou dat weer het wel, ik ga angst naar Hoesta, naar mijn vriend. En Ontjen en de ballen en we bellen je. Zo, clear.